ben nu bij het station, maar er zijn natuurlijk alle klokken. Net Sjen, ik mooi, net Sjen. Waarom wordt de tijd zo lang als we op het stoplicht ontwachten binnen? En waarom vliegt de tijd just voorbij als we leuke video's ontzien binnen? Deze planpraat gaat door tijd. Sinds lezen wij de tijd al aan een klok. Maar een auto Ierlien kon ze dat hier nog net. En daarom ben ik nieuwsgierig of ik dat ik ken. Kan ik het daar terugkomen zonder klok te zien? Wat is tijd? Uren, secondes Tijd is als het ergens heen moest. en dagen, Ja, je moet je tijd wel goed gebruiken. jaren. Dat niet alles door elkaar komt. Ik wil graag proberen om een dag te leven zonder tijd. Dus zonder te weten hoe laat het is, zonder wekkers. In een dag krijgt wel een beetje een ritme vinden. Dan is het ochtend bijvoorbeeld. En dan denk je iets van dat het 11:15 is of zo. En als dat achterhaaldelijk is, ik denk dat het dan wel een beetje kan lukken. Als ik een afspraak heb, bijvoorbeeld ik mag op school wezen, hoe weet ik dan hoe laat het is? Ja, dan net, nee. Op een gegeven moment krijg ik honger. Dus hij is net altijd een klok of een wekker nodig om te weten hoe laat het is. Nee, dat net niet. Oké. Nou, hoop ik dat ik net nodig heb. Morgen is het Safir. Morgen ga ik een hele dag proberen te leven zonder tijd. Ik heb al wat tarieringstien. Ik heb hier een telefoon. En die heb ik al geplakt, want op die telefoon staat automatisch de tijd. Nou, dat is dus net de bedoeling. Ik mag net op de klok zetten. Ik mag geen wekker zetten, dus dan kijk ik het van. En nou, dan check je morgen wel hoe laat. Dat weet ik dus net. Maar goedemorgen. Nou, ik ben wekker. Ik sliep altijd met mijn gordijn open, dus ik denk dat ik net iets heel erg laat wekker van ben. Alleen nog omdat er net een wekker aanging, dus net een irritant geluid de hele tijd weer, ben ik nog wel lang bezig blijven. Dus ik denk dat het nou op zich al wel net is. Ik denk ongeveer 9 uur. Dus, tijd om naar de sportschool te gaan. Naar mijn idee ben ik echt al een uur bezig, maar ik denk net dat dat echt zo is. Naar mijn idee ben ik nog echt al 12 uur bezig. Maar ja, ik weet nog net wat ik stoppen maak. Dus ja, ik denk dat ik maar gewoon een keer nodig, want ik heb het wel aan. Mooie kleren maken voor jou, mijn make-up zit erop. Ik heb de kleren aan. En ik zou rond 12 uur even een bakje koffie drinken met mijn broer. Maar ja, dan weet ik natuurlijk net wanneer het 12 uur is. Ik hoop dat het nog even wordt, want ik wil echt nog even mijn kamer opruimen. Nou, de kamer is mooi. Skin en opruimen. En anders moet ik nog even een badje doen, maar misschien steeds zo 4 minuten nog verder door. Nou, daar is het. Volgens mij is het dus ongeveer 12 uur nou. En we hebben lekker een bakje koffie en een gebakje. Mijn gasten ben inmiddels voort. En ik zit ongeveer, nou, 3 kwartier best binnen. Dus dat betekent dat het dan nou kwartier voor 1 is. En ik heb om 2 uur een afspraak met Jennifer in de stad. Ik heb een afspraak. Ik ben nou geluid met Jennifer en ik weet dat daar een klokje is. Maar ik heb er expres net op Jen. Ik ben al onderwijs naar Geiske. We gaan 2 uur uitfrutsen bij de dames. Nou, het is 10:12 en ze komt krijg aan. Ze is wel een beetje te laat. Ik zeg, dat ze er bovenal zit. Hallo! Volgens mij ben ik te laat. Ik heb een lekker bakje koffie dronken met Jennifer. En ik denk dat het nou ongeveer 4:30 is. Ik zeg al je meisjes die, ik denk onderwijs naar huis binnen van als kwallen of naar hun werk. Dus dat zou het best kloppen dat het 4:30 is. Ik ben nu bij het station, maar er zijn natuurlijk alle klokken. Net Sjen, ik mijn net Sjen. Ik ben een boodschap aan het alleen ik nog naar een winkel aan de orenkant van de stad en die gaat om 4 uur dicht. Het is al heel druk op het dik. Ik denk dat we haast in 4 uur zitten. Ik moet flink terugrennen. Helemaal draven om tijd te wijzen voordat de winkel terugkeert. Wat zeg ik hier? Besloten. Om eerlijk te wijzen denk ik dat het al wel letter is als 4 uur. Dus stel hij wie wel hier bij West doet, dan wie het toch al te let West denk ik. Ik denk dat ik samen even een maatje geef. Jongens, ik maatje is gelukkig net zo lastig genoeg. Ik hier nog wat restjes hoor. Huppakee. Mag
magnetron al op 12 minuten zetten, maar mooi dit dan wel. Want dat is ik niet. Oké, ik vind net dat het mooi. Ik haal het uit de magnetron. En ik warm het op. Zo. Nou, mijn nieuwe zitten is klaar. Ik ben blij dat het grotendeels alleen maar opwarmen weer. Want de mooie is zelfs geen kookwekkertje zetten of zo. Ik zal het nou even lekker oppuizelen onder het genot van een leuk YouTube filmpje. En hier op mijn laptop heb ik de tijd al plakt. Ik ben benieuwd hoe laat het is. Ik hoop dat het instiert is, want ik heb honger. Het eten is op en ik heb hem hier alvast even in de stut in, want ik moet straks nooit doensles. En dat begint om zo'n uren. Dus ik denk dat ik best wel even haast maak, want ik moet een trein hebben. En daar heb ik een net goed om nooit wacht, want een trein, ja, die giet gewoon. En als het net helst, dan helst het net. Oké, ik ben al heel snel onder het rin naar het station, want ik ben bang dat ik de trein al mist eigenlijk. Op het station in de Hout en ik zie hem even met eerst een klok. En dat was het net helemaal, maar ik ben gewoon te bediend. De trein is er nog niet. De trein is makkelijk hellen. Ik ben ook naar doelsles. Doelsles zit erop. Ik ben inmiddels thuis van doelsles en ik heb mijn pyjama klein. Ik wil wat aan, want ik denk dat het inmiddels 20 goed zien is of zo. Dus ik en ik samen lekker op bed. Eerst drink ik nog een bakje thee. Ik ben benieuwd hoe het kiezen is, dat weet ik net. Ik zit net wel rondje, maar ik moet van morgen tot morgen maar bij de wekker zetten. En maar we hebben maar het leven. Dus tot de volgende keer. Conclusie. Kerst leven zonder tijd. Eigenlijk net, want er zijn uren om die heen op klokken, dus er is geen ontkomen aan. Maar het is wel leuk. Dus wekker wanneer is maar worst, lekker uitsliepen. Maar aan de andere kant, ik wil wel heel lastig, want als het een afspraak heeft, was er ik wel net te laat komen. Dus best wel dubbel al hier. Dan wie dit al even van deze week. Vergeet net te liken en te abonneren. En dan zie ik je volgende keer weer.